Congo dans alleen. Een zoen met vaste lopen. Nou, dus steeds zie je nog. Steeds, nou, het is wel een ketting om, maar de mes volgens mij nog gek. Wat mis ze nog? Oh, dat klopt. En voor dat polo te verdienen moest ze natuurlijk wel gaan doen. En aangezien, hè, die man is strijdster. Dus we hebben een beetje ingespeeld op dat thema. En ja, dan zullen we maar eens beginnen met zich klaar te maken voor die test wat ze moest gaan doen. Nu was K3 gaan zoeken. Want ja, dit was natuurlijk nu K1 maar ze zijn met z'n drieën. Dus met dat ze die gaan zoeken, moesten ze ook gaan mensen zingen natuurlijk. Ja, wordt wel een uitdaging zijn. Dus ja, ga maar zoeken. De rest van de twee stonden in de zaal. Dan mocht ze nog een keer ergens van zoeken. En nu zit jij in de pol. Het valt te zingen hè. Zeker. Nou, dan gaat dat doen.
gezellig bier. En ze kan zingen, zit genoeg compleet. Maar je moet wel natuurlijk kunnen zingen. Maar je moet ook kunnen dansen. Dus dan krijg je het volgende nummer willen en dan mogen we met z'n tweeën, 2,5, 3, mogen we gezellig gaan dansen en dan mogen ze de microfoon en die geven. De Stieffiesje. Want de 3 jury's toch wel vol zingen. Ja, het is wel goed gekeurd, maar ik eerst ook even met man oefenen met het dansen. Ja, ik vind het wel goed gekeurd, jongens. Ja, het er goed gedaan. Even applaus, hè. Ik vind het goed gekeurd. Ja. Nou, dan zullen we ook maar een beetje water maken en dan nog iets ruzie met de planning. Dan gaan we de polo aandoen. Dan moesten we wel met trots gaan dragen. Dan is het goed. Nou, Stef. Oud jeugdprins, die. De eerste alsjeblieft, allemaal een groot applaus. Ja mannen, ik denk, het doet wel genoeg kleine aan ondertussen niet. Ik zou zeggen, een buitenmasters aanvang voor het AJPK. Met de beste dienst.